Hoi, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe vlog. Ik ben Matthijs. Het is nu 2:15 s'nachts. En ik kan gewoon niet pitten. Er is wat gebeurd. Eergisteren, woensdag, is er wat gebeurd. En dat wil ik even vertellen. Mitchell heeft al in een van zijn vlog verteld. Niet Mitchell Drop, maar de andere. Mibahil. Dat is de vlog van Mitchell. En ja, er is wat gebeurd afgelopen woensdag. En dan zal ik even met het verhaal beginnen. Want toen ik 12 was, zat ik op een school, de Mozesdorf. En daar hing een flyer. Disco Lely, Hilversum, de Lelystraat. Nou, ik had er eentje mee naar huis genomen, want ik dacht, jee, disco. Er gingen heel veel scholen, er gingen heel veel mensen heen, ook van school. En ik wou daar heel graag heen. Dus ik was naar mijn ouders gaan, papa. Echt zo. En mijn moeder zei zo van, joh, dat gaan we doen. Jij gaat lekker naar de disco toe. Mijn vader van, oh, we brengen je wel. Toen ben ik naar de disco gegaan, mijn ouders gingen weg. Dus het was super tof dat je als jochie van 12 naar een discotheek gaat en je ouders gaan gewoon weg, want je bent dan helemaal alleen. En daar heb ik ook super veel lol gehad jaren. Ik heb zelfs een relatie gehad met Meerte, 4-jarig. Dat zal ik ooit nog wel een keer in mijn vlog, denk ik, vertellen, een keer. En Meerte en ik waren heel close en we werden ook wel echt het stelletje van de disco genoemd. Omdat Meerte en ik heel lang een relatie met elkaar hadden, 4 jaar. En dat is uiteindelijk uitgegaan door 2 meiden. En ook bij diezelfde disco kreeg ik een relatie met Rowan, die jullie eerder in die vlog hebben gezien. Dus Rowan is mijn ex. En dat begon daar bij de disco. En ook meerdere relaties heb ik daar door een disco gekregen. Daar. Er is ook heel veel dingen in de disco gebeurd. Dat een keer een jongen met zijn bloot reed tegen het ruit en zat dat die ruit eruit vloog. Die jongen daar. We hebben een keer gehad dat een jochie zat te huilen om zijn goudvis. Die was overleden. Waar we heel veel om moesten lachen. Als ik eraan terugdenk, lach ik er nog steeds om. Maar bij de disco werden we een vriendengroepje, ontstond er. En wij spraken heel veel. Dat was Nico, Frank, Mitchell. En Thomas dan. En wij waren best wel een vast groepje. Heel vaak kwam Jessica er ook bij. En Marenne kwam er soms bij. En Marleen was er ook heel vaak bij. Zelfs die Kim kwam een paar keer bij. Waar ik eerder over heb gehad, over echte vrienden. En we zaten eigenlijk altijd wel daar. Er zijn ruzies geweest daar. Dat ik ertussen moest zitten. Tussen Marenne en Thomas. En daar kon ik tussen zitten. Nou, dat was ook wel uniek. En ik heb daar ook hele leuke herinneringen. Dat ik als Darth Vader, dat ik een, dat was toen verkleed, was ik ook heel jong. Toen kwam ik als Darth Vader. En toen was ik eerste geworden. En dat was super cool. Ook super leuk dat je dan wint. Voor de mooiste kostuum. En ja, danswedstrijd werden gehouden. En ja, ik had er gewoon mijn vrienden. Ik was daar hartstikke gelukkig. En elke maand was die disco er. En dan ging ik er ook heen. Want met heel veel vrienden sprak ik af. Maar ook zonder vrienden sprak ik niet af. En die sprak ik dan daar. En afgelopen woensdag heb ik weer de voorstelling Aspoes met een Woester gespeeld. En toen hoorde ik een verhaal van Mitchell. Dat de Lely in de fik stond. Ik schrok me de meter, want ik dacht, what the fuck, de Lely, hoe kan dat? Ik heb daar, vorige maand heb ik nog gezegd tegen iedereen, tot volgende maand.
En nu hoor je dat hij in de fik stond. Mitchell heeft foto's gestuurd. Het is zelfs bij Hart van Nederland geweest. Over de lelie. En ik heb hier wat foto's. Hoe dat is afgerond. De lelie, het gebouw, staat er gewoon ook helemaal niet meer. En dat vind ik eigenlijk wel het ergste van alles waar ik mee zit. En wat ik best wel... dat me best wel raakte. Zoals... Nou, filmpjes heb ik hier niet echt. Maar... Ik denk dat ik dan even via de chat moet gaan, want dan kunnen we beter uitkomen met alles. Moet ik even zoeken. Want wat er gebeurt eigenlijk niet... Ja, dat is iets wat me heeft geraakt. En... best wel pijn doet. Zoals dit was de achterkant van het gebouw. Dit is in de pand, hoe het is afgebrand. Hier zie je dat de brandweer er is. Bij het gebouw. Dit is van de regio, dus zie je echt dat de brandweer naar binnen gaan. En hier zie je dat hij helemaal is afgefikt. Het gebouw. En hier zie je het nog van dichtbij. Hoe het er nu uitziet. En dat was eigenlijk de club waar ik wat heen ging. En ja, misschien zie ik er een beetje emotioneel uit. En dat ben ik ook wel, omdat dit toch wel een beetje de plek was waar ik graag als kind kwam. En waar je gewoon komt met je vrienden. Dat je gewoon je vrienden van school spreekt, hoe het met ze is. En dat je over de oude tijd praat. En dat was gewoon iets wat mij... Ja, het raakt me gewoon heel erg. En ik had zelf van, moet ik dit vertellen in mijn vlog? En ik had zo van, ja, ik vind dat mijn kijkers dit mogen weten. Ik vond dat mijn kijkers, jullie mochten dit weten. Wat er nou speelt. En ik vertel het ook gewoon omdat ik laat natuurlijk altijd de grappige kant zien, de leuke dingen, maar ik wil ook de kant zien wat minder is. En wat gewoon heftig voor mij is, zoals de vorige vlog, was echt pranks die ik uithaalde met geintjes. En dit is gewoon even wat serieuzer. En daardoor kon ik helaas niet slapen. Dat is ook het punt dat ik nu gewoon deze vlog vertel aan jullie. En misschien vinden sommigen het dat ik zielig doe, maar het is gewoon een club waar je als kleinkind al komt. Zoals Mitch komt er al van baby's af aan. Kwam die daar. Dus voor Mitch was het ook vrij heftig. En dat is voor iedereen wel. Het is een flinke klap. Voor iedereen. Die daar altijd komen. En die er zijn geweest. En. Ja. Ik vind ook. Mensen die daar werken. Die hebben gewoon nu geen werk. En ik leef met ze mee ook wel, want ik weet hoe het is. Nou, het zijn daar gewoon mensen, die hebben gewoon geen werk meer hierdoor. En de vraag is, zal de lelie weer opstarten of is het gewoon echt gedaan met de lelie? De ene kant hoor ik dat de lelie weer wordt opgebouwd en dat er gewoon discus komen. Maar de andere kant is het eigenlijk, heb ik al gehoord, dat de lelie stopt, dat het klaar is. Door dit. Ik heb hier ook een link, die ga ik onderin zetten, van Hart van Nederland. Dat jullie het in ieder geval zien.
Dit was eigenlijk toch wel een vlog. Een korte vlog waarschijnlijk. Maar in ieder geval, ik hoop dat jullie... ik kan niet zeggen van... Ik hoop dat jullie dit een leuke vlog vonden. Want ik vind het zelf geen leuke vlog. Maar in ieder geval, ik hoop... dat jullie... ja... Het is gewoon nu raar om te zeggen, joh... Ik hoop dat jullie dit een leuke vlog vonden. Enige wat ik kan zeggen... Van ja, ik hoop dat jullie abonneren op Mibahil. En dat jullie mij en Laans toevoegen. Op Facebook's vlog, -Laans, -en -Matthijs. Dus jullie me volgen op Instagram. En doe in ieder geval wel een duimpje omhoog als jullie met, als jullie dit verhaal ook. Als jullie de mensen die ook naar de Lely zijn gegaan en jullie kijken dit, doe in ieder geval een duimpje omhoog. Of mensen die naar Lely gaan, maar toch ook hopen. Dat is denk ik beter. Hopen dat er weer een Lely komt. Doe in ieder geval een duimpje omhoog. Dat er misschien hoop is. En ja, natuurlijk niet het duimpje naar beneden. Maar ja, daarom sluit ik deze vlog af. En natuurlijk zal de volgende vlog wel wat vrolijker zijn en leuker zijn. Dat beloof ik jullie. En dan gaan we er ook echt iets leuks van maken. Maar dit wou ik gewoon kwijt. En daarom zeg ik altijd in elke vlog. Laters.